De politie jouwt de gegevens van de auto en het kenteken terug. Andere politie zag de auto dan rieten op de A31. Met 2 politiewagen kunnen ze de auto aan de kant zetten, maar de verdachten luisteren net naar het bevel om uit te stappen. Om het zo mogelijk een vuurwapen hebben we een speciale procedure in gang gezet. Dat is dat je heel voorzichtig te werk gaat, dat je zorgt dat je zelf ergens veilig bent. Dus bijvoorbeeld achter een autoportier en heel voorzichtig die auto benadert en dan probeert de mensen uit de auto te praten. Dus daar reageerden ze niet op en wat is toen gebeurd? Nee, daar reageerden ze niet op. Later bleek ook dat ze geen Nederlands spraken, dus dat kan daar natuurlijk een oorzaak van zijn. Toen is er een schot gelost in de lucht om toch aan te geven dat we heel graag wilden dat die mensen uit de auto zouden komen. Nou, dat is ook gebeurd en toen konden we ze aanhouden en overbrengen naar het politiebureau. Daar werden de man verder ondervraagd over de zware mishandeling van een 24-jarige hazer in een wenning onder Van der Beeldstraat in Frencher. Het zou gaan om een ruzie in de relationele sfeer. Wat was de aard van die mishandeling? Ja, dat weten we nog niet precies. Wat ik wel weet is dat die man zich onder doktersbehandeling moest zetten. Het stellen die had verschillende verwondingen. Maar wat precies de aanleiding was voor de mishandeling, dat onderzoeken we nog. Maar onze aandacht ging vooral uit naar die 2 mensen die per auto waren vertrokken. De A31 had in de richting Ljouwert 3 uur lang aanzet west. De politie had de auto onderzocht en de verdachten fouilleerd. Maar er is nog geen vuurwapen gevonden.